Oh, mijn Rita, wat ben je toch knap vandaag. Dank je, mijn prinses. Hallo. Een heks. Kalm, liefje, kalm. Ik kan gewoon duwen in mijn grot. Mijn prinses, lelijke heks. Ik ga die prinses wel vinden op een dag. Alsjeblieft, heks, help me, dat ik ook bij de prinses kan. Oké, ik ga haar zoeken. Is ze daaronder? Ja. Wauw, help me,